Zeeland moet dé plek worden voor waterstof. Het is maandag 25 november, dit is Zeeland Nu. Plannen voor een grote fabriek zijn gepresenteerd. Herten mogen vanaf vandaag worden afgeschoten. En niet iedereen is blij met snel internet. Dames en heren, goedenavond. Zeeland wil een van de grootste waterstoffabrieken ter wereld bouwen. Bestuurders en bedrijven uit Zeeland en Vlaanderen hebben daarvoor vandaag een plan gepresenteerd in Vlissingen. En in Vlissingen is ook onze verslaggever Ariane Lafort. Ariane, wanneer zou die fabriek er eigenlijk moeten staan? Nou, die fabriek die zou er moeten komen te staan in 2030 met een geschatte waarde van, let op, 1 miljard euro. En dan wordt er ook nog eens een keer in 2025 wordt er een proeffabriek gepresenteerd van zo'n 100 miljoen euro. Alle betrokken partijen hebben daarvoor vanmiddag op een speelse manier die het winnen van waterstof symboliseerde, hebben die plannen nog eens onderstreept. Want duidelijk is dat Zeeland zwaar gaat inzetten op waterstof. Het gas H2, oftewel waterstof, blijkt een steeds beter alternatief voor aardgas. Want bij verbranding van waterstof stoot je geen schadelijke CO2 uit, in tegenstelling tot aardgas. Op dit terrein van raffinaderij Zeeland Refinery in Vlissingen-Oost staan al 2 waterstoffabrieken. Ik denk dat onze generatie de verantwoordelijkheid heeft om de problematiek die momenteel mondiaal geldt, om die op te pikken. En dat we het aan onze kinderen en onze nazaten eigenlijk verplicht zijn om hier actie te nemen. Dus ik ben er heel gepassioneerd mee bezig. Ja. Zeeland wil op veel grotere schaal overschakelen op waterstof. En ruikt een kans nu windmolenparken op zee steeds meer elektriciteit opleveren. Want om waterstof te winnen heb je eerst ook weer energie nodig. Die energie komt van windmolenparken voor de Zeeuwse kust, maar zeker van het grote park IJmuidenver. Zeeland wil heel graag de elektriciteit van IJmuidenver hebben om hier een grote waterstoffabriek te bouwen. Maar goed, Ariane, als we zo naar dat kaartje kijken, dan lijkt Zeeland eigenlijk niet de meest logische plek voor zo'n centrale. De windmolens staan veel dichter bij bijvoorbeeld Noord-Holland. Ja, Noord-Holland, Rotterdam, maar die gebieden die zullen ook inderdaad energie van dat windmolenpark IJmuidenver krijgen. Maar duidelijk is dat Zeeland zegt, wij moeten ook meedoen. Zeeland presenteert zich daarom er ook als de waterstofregio nu al van Nederland. Want van veel bedrijven die nu al met waterstof bezig zijn, staat meer dan de helft in onze provincie. En daarom staat Zeeland sterk, zegt de regio zelf, ja, om hier inderdaad die energie van IJmuidenver, die stekker van dat waterpark, om die inderdaad binnen te halen en op die manier die waterstoffabriek ook echt te kunnen gaan bouwen. Ook meneer Wiebes, ook minister-president Rutte zullen zeker kijken naar hoe ze een regio kunnen helpen en wat er voor nodig is om deze transitie te realiseren. De bedoeling was om Zeeland en Oost-Vlaanderen op de kaart te zetten. Om hel te maken hoeveel CO2 we kunnen besparen. Om hel te maken wat ons commitment is op de groene waterstof. En daar hebben we een overheid bij nodig die meedoet. We hebben infrastructuur nodig. En er zit hier ook heel veel kennis. We hebben hogescholen, we hebben universiteiten. En u heeft geld van de overheid nodig, hè? Laten we eerlijk zijn. Ja, iedereen heeft geld nodig van de overheid. Omdat je praat over een compleet nieuw ecosysteem. En al deze transities, dat kost geld. Goed, dan tot slot nog even, Ariane, om het dan maar concreet te maken. Zo'n waterstoffabriek, wat gaat dat ons Zeeland dan precies opleveren? Ja, als je bedragen hoort van 1 miljard euro, 100 miljoen euro voor een proeffabriek er ook nog bij, dan denk je, ja, dat moet natuurlijk wel banen opleveren. En dat gaat ook gebeuren. Er wordt gezegd, met de tijd zullen deze 2 fabrieken, of in ieder geval deze nieuwe beweging, die zullen honderden banen opleveren. Alleen, het gaat met name, zeggen ze, en dat benadrukken ze, om het behoud van bestaande banen. Want als je kijkt naar bedrijven als Yara, ArcelorMittal, Dow, die moeten vergroenen. Het jaar 2050, heel belangrijk. Voor die datum moet het gebeurd zijn. En als die bedrijven niet vergroenen, ja, dan gaan er met de tijd banen verloren. En zo'n waterstoffabriek kan dat voorkomen. Ariane Lafort, dankjewel. Staatsbosbeheer is definitief begonnen met het afschieten van 500 damherten op de haringvreter. De populatie is de laatste jaren erg toegenomen en daardoor veroorzaken de dieren schade en overlast. Afschot is volgens Staatsbosbeheer en de provincie de enige oplossing, omdat de populatie echt flink kleiner moet worden en terug moet naar 150. Het afschieten heeft jaren op zich laten wachten, omdat onder andere de stichting Faunabescherming tegen was en met succes een vergunning tegen wist te houden.
Het varend klooster, dat nu bijna 2 jaar in de binnenhaven van Vlissingen ligt, moet daar weg. Dat heeft de Georgisch-orthodoxe kloostergemeenschap op het schip gehoord van de gemeente Vlissingen. Kunstenaars uit Georgië zijn op dit moment nog bezig om fresco's te schilderen in de kapel, die gebruikt gaat worden voor kerkdiensten over de hele wereld. De vader-abt van het klooster hoopt dat ze toch nog langer mogen blijven. Het is niet zo dat we gebruik willen maken of dat het tot de eeuwigheid blijven liggen of hier of dat gratis willen. Dat gaat het niet over allemaal. Geef ons nog even tijd, zegt u, en dit willen we toch als thuishaven houden. Ja, dit is eigenlijk ons bericht. In Klingen is aan de Teerlingstraat gisteravond een huis verwoest door brand. Het vuur ontstond rond 8:45 op de bovenste verdieping. Die is dan ook volledig uitgebrand. De benedenverdieping heeft door het blussen veel waterschade opgelopen. De bewoners konden op tijd het huis uit en over de oorzaak van de brand is nog niets bekend. Kijk eens. Jongens, kijk eens wat ik heb. Ja, dit is geen normaal hondenvoer, maar zelfgebakken hondentaartjes. Rosita Guiran uit Koewacht heeft het er druk mee. Als er een evenement is, en er is veel vraag, ja, dan moet ik zorgen dat ik genoeg voorraad heb. Dus dan ben ik soms wel een aantal dagen bezig, ja. De opbrengst van de taartjes gaat naar het Kankerfonds voor Dieren. De verkoop heeft al €4.000 opgeleverd, want de taartjes zijn erg geliefd. Het is zelfs zo dat bij de laatste wandeling werden ze al gejat door de honden. Dus dan is het wel heel populair. Het ziet er misschien wat gek uit, maar het is gewoon eetbaar. Zo. Het is wel lekker hoor. Nou, ja. En bij boeren in Nieuwekerk en Oosterland zijn afgelopen weekend GPS-systemen uit de landbouwmachines gestolen. En dat is zeker niet voor het eerst. Eerder waren boeren in Westkapelle, Scherpenisse en verschillende plekken in Zeeuws-Vlaanderen al de klos. Er loopt inmiddels een internationaal onderzoek. Vermoeidheid, slapeloosheid en concentratieproblemen. Het zijn zomaar een paar klachten waar mensen met zogeheten elektrogevoeligheid last van hebben. Dingeman de Visser uit Oost-Soeburg is een van hen. En hij maakt zich zorgen over nieuwe klachten als het nieuwe 5G-netwerk volgend jaar wordt uitgerold. Ik hoor het en ik voel frequenties overgaan en ik word eigenlijk heel erg in mijn hoofd getrokken. Ja, en ik ben extreem veel moe vaak en uitgeput en eigenlijk van alles en nog wat, af en toe wat huidproblemen en zo. En is dat zomaar van de een op de andere dag gekomen? Ja, ik denk zo'n 6 jaar geleden of zo is het echt wel ineens heel heftig geweest. Toen woonde ik in een ander huis. En toen voelde ik dat het dus ook van de buren kwam. En dan ging ik gelijk kijken wat er gebeurt. En dat heb ik bijvoorbeeld een half jaar lang gedaan. Zodat ik het niet mezelf voor de gek hield. Dus toen bevestigde dat elke keer wanneer de buren thuis kwamen, dan voelde ik dat gelijk aangaan. Dus soms voel ik het vlak voordat er iemand een sms'je binnenkrijgt. Dan voel ik al dat die net binnen gaat komen. Dus het zijn eigenlijk allemaal zulke soort dingen. En hoe kan het dan dat jij er wel last van hebt en ik bijvoorbeeld niet? 3% van de mensen die is er bewust van dat ze daar echt hele extreme klachten van hebben. Dus het zou kunnen zijn dat jij daar niet bewust van bent, maar dat je wel moe bent, maar dat je niet weet dat het daardoor komt bijvoorbeeld. Nu staan we aan de vooravond van de uitrol van 5G. Dat moet voor jou een hel zijn. Ja, dat klopt. Het is nu af en toe echt een hel. Dus dat gaat niet goed komen. Ik zit in de bijstand, dus ik werk niet. En daar ben ik ook veel te moe voor, dus dat zou ik nu ook echt niet kunnen. Ik probeer het om te zetten door wat ik meemaak om dat naar buiten te brengen. En ik schrijf allemaal stukjes op Facebook, dus daar ben ik mee bezig. Heb jij nou ook maatregelen genomen thuis om die straling een beetje tegen te gaan? Ja, best wel veel dingen. Ik heb eigenlijk alle dingen geprobeerd. Ik heb bijvoorbeeld hier heb ik allerlei steentjes. Dat zou heel goed tegen straling zijn. Dan heb ik hier, die heb ik sinds een week ongeveer een kastje en die zendt Schumann-frequentie uit. De frequentie van de mensen van de aarde. En die zendt hij eigenlijk steeds uit, waardoor de energie in totaal geharmoniseerd wordt. De wifi heb ik uitgezet, ik heb de wifi van mijn televisie uit. En ik heb nog aluminiumfolie onder mijn slaapkamervloer en in de hal. Er zijn wellicht mensen die denken, nou, die gozer is gewoon knettergek. Vind je dat erg? Ik heb wel heel veel moeite mee gehad. Het is natuurlijk het is wel heel traumatisch. Dus ik heb wel echt moeten knokken om er doorheen te komen. En zeg maar 5 jaar geleden had ik dit niet kunnen, dus zo praten. En dat is juist een probleem wat heel veel mensen hebben, waardoor ze juist niet gaan praten. Dus ja, hoop ik dat ik misschien mensen in beweging zet, dat ze er ook doorheen komen.
Het was vriendelijk herfstweer vandaag met een mix van wolkenvelden en flink wat zon. De middagtemperatuur lag tussen de 9 en de 12 graden. Daarmee is het erg zacht voor november. Morgen dan is het bewolkt, zacht en nat en af en toe is er wat lichte regen. De zon die gaan we waarschijnlijk niet zien en dat geldt ook voor de woensdag en de donderdag. Die zien we pas aan het einde van de week weer. Nou, lekker vooruitzicht. Elke lekker vooruitzicht trouwens is dat het maandag is. Tijd voor de derde helft op televisie. Jan-Jaap, wie zijn je gasten? Bij mij aan tafel de allereerste wereldkampioene ooit in het judo, Anita Staps uit Burghaamstede. Zij praat over haar carrière, maar ook over tegenslagen. Jannie Marijs korfbalt bij Top Arnhemuiden. Ze speelt in de hoofdklasse in de zaal en wil daar natuurlijk goed presteren. En ook aan tafel Mark Aalders, rolstoelbasketballer. Hij miste de Spelen in Rio helaas, maar doet nog altijd veel in de sport. Daar hebben we het straks over in de derde helft. En daarvoor kun je nog kijken naar het evenement van de week, waarin we op bezoek waren bij de zakloop in Nisse. En daarna volgt dan het uitgebreide weerbericht met Jordi Huurne. En ik wens u voor nu alvast een fijne maandagavond.